Dames en heren, welkom bij Onder Vier Ogen. En vandaag de gast Patrick van den Broek, gedeputeerde, oud-wethouder van Venray en lid van het mannenkoor. Ook dat. Maar daar heb je amper tijd voor. Daar krijg ik amper tijd voor, dat is zo. Ja. Daar komen we later op terug, Patrick. Patrick, ik wil eigenlijk helemaal terug naar het begin. Je bent opgegroeid als klein manneke in Kerkrade. Wat voor jongetje was jij? Wat voor jongetje was ik, weet je. Nou, volgens mij wel opgewekt. Die hield van knutselen, in de zandbak spelen, vooral dingen ondernemen. Ja. Ja, veel buiten? Hartstikke veel buiten. Binnen, dat is niks voor mij. Het liefst zo snel mogelijk de tuin in en daar dingen doen. Ja, ja. Dat is nog steeds zo? Dat is nog steeds zo, ja. Ah. Ben je ook al jong met de politiek begonnen? Ja, ook dat. Ja, alhoewel, wat is jong. Ik denk dat ik een jaar of 17, 18 of zo ben geweest. Dat ik in Kerkrade, waar ik toen woonde, een jongerenafdeling heb opgericht van het CDA. Ja, en dat is eigenlijk begonnen, ja. En waar kwam die interesse voor de politiek vandaan? Nou ja, weet je, bij ons thuis daar werd nogal veel gepraat over maatschappelijke onderwerpen, zou ik maar zeggen. Van wat speelt er nu in de samenleving, wat zou je daar aan kunnen veranderen, wat zou je daaraan kunnen bijdragen. Ik heb ook meerdere familieleden die politiek actief zijn geweest, dus het was bij ons eigenlijk heel normaal om over politiek te praten en eigenlijk dus over maatschappelijke vraagstukken. En dat vond ik ook wel ook zo'n beetje meegekregen van je moet wel wat doen in het leven. Dus toen werd je eigenlijk met de paplepel ingegeven? Ja, want we hadden het dan meestal bij de maaltijden over. Ja, dat klopt. Ja. En ook vanaf het begin, ik hoorde je dat net al zeggen, het CDA. Je hebt het CDA in de Kerkrade opgericht. Ja. Wat is voor jou de belangrijkste reden om juist voor die partij te kiezen? Ja, in eerste aanleg doe je dat vanzelfsprekend, omdat iedereen in je familie dat doet en dan loop je daar mee. Maar ja, op een gegeven moment ga je puberen en zo en dan denk je van het gaat hem dus niet worden. En dan ga je aan andere partijen zitten denken, maar uiteindelijk heb ik toch gemerkt dat het CDA het beste bij mij past. Waarom juist voor het CDA? Nou, voor het CDA gaat vanuit van wat goed is voor een ander, dat is goed voor mij. En als je zo in het leven staat, dan kom je eigenlijk tot hele goede dingen. En hoe draag jij dat in het dagelijks leven uit? Eigenlijk in mijn doen en handelen. Ik mag nou bestuurder zijn al een aantal jaren, dat ik mij steeds de vraag stel, voor wie doe ik dat nu? En dat ik die mensen ook opzoek en dan die mensen vraag van wat vind jij nou, wat vindt u nou wat er moet gebeuren? En daar ga ik dan ook mee aan de slag. Weer even terug naar je jeugd. Weer even terug voor dat verhaal van de politiek. Je hebt gestudeerd in Venlo, hè? Ja. Wat heb je daar gedaan? Op de middelbare tuinbouwschool. Tuinbouwschool? Ja, tussen de bloemetjes en de bijtjes, waar ik ook mijn vrouw heb leren kennen. En waarom de tuinbouwschool? Nou ja, weet je, ik ging als kind al graag naar buiten en de tuin in. En dat is toch blijven trekken. En zo ben ik ook op de middelbare tuinbouwschool terechtgekomen. Ja. Was dat een pittige opleiding? Ik heb in mijn hele leven nog nooit zo hard moeten leren als op de middelbare tuinbouwschool. Ik heb daarna nog een heleboel opleidingen gedaan, maar die middelbare tuinbouwschool, jongen, 1200 plantennamen leren in 2,5 jaar tijd. Dat was allemaal Latijn, dus dat was flink aanpoten. Dus als jij een plantje ziet, dan weet jij de Latijnse benaming Nou, daarvoor. Steeds minder moet ik zeggen, vervelend genoeg. Maar op een gegeven moment ben je wel helemaal zo gebiologeerd dat dan loop je buiten rond en zeg je, ja, dat is een Cupressus cyparis en dat is een Gamma cyparis en noem maar op. Ja. Ik vind het allemaal prachtig. Ja, het zijn ook mooie Gebruik je die kennis nog wel eens in het dagelijks leven, nu? Ja, zeer zeker. Als ik kijk naar Venray, toen ik daar wethouder was, naar de renovatie van het kernwinkelgebied, echt heel bewust bezig geweest met die bomen die er nou staan. Ja, dat is echt gewoon toepassing van kennis van toen. Dat is misschien wel een mooi bruggetje, want je noemt het al Venray. Je bent jarenlang hier wethouder geweest, daar kennen heel veel mensen je ook van. Als je terugkijkt op die periode van het wethouder zijn, waar ben je dan het meest trots op? Ja, het meest trots natuurlijk op het plantcentrum op de Schop. Hè. Zo ontzettend leuk om dat te mogen doen. 18 jaar lang werd over dat centrum al gesproken. Ik had echt geteld, er lag zo'n stapel aan onderzoeksrapporten en er was nog niks veranderd. En dan is het zo leuk om daarmee aan de slag te gaan. En het allerleukste, als je kijkt naar de mooiste dingen van dat plan, dit pomp op de markt of het Hensenisplein of Hensenius zelf. Het is allemaal gewoon bedacht weer door die mensen. En dat kom je dus ook weer terug op het CDA. Als je zo in het leven staat dat je bestuurder bent voor anderen, dan ga je ook serieus met andere mensen om. Ja. Hey, en als je nu nog door dat centrum loopt, krijg je dan nog steeds een warm gevoel?
Ja, absoluut. Weet je, een van de leukste plekken vind ik, als je de auto hebt geparkeerd, gewoon in een parkeergarage en loopt dan zeg maar bij dat onderdoorgangetje en je komt dan op dat Schouwburgplein. Dat is voor mij echt zo'n moment dat ik denk van, ja, wow, wat hebben we dat met z'n allen zo mooi gemaakt. Ik kan me ook nog de eerste keer herinneren, als jaren geleden, toen was ook het Schouwburgplein gerenoveerd. Dat was nog in de tijd van Jan Driessen. Ja. In die tijd bezocht ik gewoon al Jolanda, want die ken ik vanaf de middelbare tuinbeschool. En toen liep ik ook die onderdoorgang door bij Albert Heijn en dacht van, jeetje mine, is hier nou zoveel gedoe over geweest? En eigenlijk vond ik toen dat plein wel een beetje tegenvallen. En als je er nu naar kijkt, ja, ben ik gewoon trots dat zoveel Venray-naren er zoiets moois van gemaakt hebben. Heb je nog een leuke anekdote uit die tijd die dat gevoel typeert misschien? Nou, ook wel leuk was toen we begonnen het Schoutenstraatje. Hè? Want we wilden laten zien, het is geen gepraat, we gaan echt aan de slag. Ja. Er moest toch het riool vervangen worden. En dus de stenen eruit, riool anders vervangen en weer nieuwe stenen erin. En dat waren gewoon tweedehands stenen. En mensen die zeiden van, is dat een nieuwe bestrating? Ziet er wel goed uit, hè? Nou ja, dan denk je van, als mensen daar al tevreden mee zijn. Het lag natuurlijk hobbel de knobbel in de grote straat en zo. En als het dan als vlak aan strak ligt, wat dat een verschillende beleving is, dat is gewoon leuk. Heb je uit die tijd dat jij hier wethouder was, en met name dat stukje Venray op de schop, dat samenwerken, heb je daar ook iets van meegenomen richting de provincie? Ja, absoluut. Want je ziet wat dat betreft dat de provincie is eigenlijk een bestuurslaag die staat letterlijk verder af van mensen. Want dat zit tussen het Rijk en de gemeente in. En je ziet dat zo'n bestuurslaag dus ook wat afstandelijker omgaat met thema's. Ik ben nu bezig met een N280, dat is een weg tussen Roermond en Weert. Ja. Daar zijn we ook weer op dezelfde manier aan de slag zoals we dat in Venray doen, gewoon met werkgroepen. Die mensen komen zelf met ideeën aanzetten, die gaan we onderzoeken. Dus in die zin, de werkwijze zoals ik die in Venray heb toegepast, zet ik nu ook voort op provinciaal niveau. Ja. Mis je dat kleinschalige Venray soms niet een beetje? Nou, weet je, het is niet zozeer het kleinschalige Venray. Ik ben nou als bestuurder, dat wist ik ook en daar ben ik ook blij omdat ik dat nog doe. Ik ben behoorlijk bestuurlijk bezig. Nooit gedacht dat ik zo vaak in Den Haag zou komen als dat ik dat nu kom. Ik vind dat leuk om te doen. Maar wat gewoon toch leuk is om gewoon 's avonds op de fiets te stappen naar een dorpsraadvergadering, naar gewoon in een kern of met een wijkraad te overleggen van hoe moet het er nu bij jullie uitzien. En dat is wel, ik ben echt blij dat ik die stap heb gezet. Ik heb er heel veel voor teruggekregen, maar dat zijn wel die dingen, die mis ik wel. Oké, want ik hoor jou zeggen, je mist dit, maar ik hoor je ook zeggen, ik maak heel vaak de gang richting Den Haag. Ja. Is dat de volgende stap in jouw carrière? Nee, absoluut niet. Want ik merk nu al, als wethouder is het al schipperen om gewoon je privéleven erbij te managen, want dat is het eigenlijk. En als gedeputeerde is het nog moeilijker. En als je in Den Haag zit, ik zie het in ieder geval niet gebeuren in de levensfase waarin ik nu zit. Nee. Ja, dit is ook eigenlijk wel een mooi bruggetje, want je zei het net al. Het is moeilijk om het nu al te managen met je privéleven. Wat vinden jouw vrouw en kinderen er eigenlijk van dat je zoveel weg bent? Rowan begint onder dezelfde leeftijd te komen dat hij zegt van, het is wel prima als jullie allebei weg zijn 's avonds, dus dat scheelt. Die vinden het wel lekker? Ja, die vinden het wel aardig. Nee, goed, voor mijn kinderen scheelt natuurlijk, het klinkt een beetje hard en cru, maar die weten niet veel anders. Ideaal is het niet, maar eigenlijk zoals nu, hebben we nou een paar dagen vakantie. En dan zet ik ook mijn werk uit. Ik bedoel, de telefoon staat nog wel aan, maar kijk geen e-mails, ik lees geen stukken. En dan wel gewoon samen met vrouw en kinderen wat doen. En dat lukt je goed? En dat lukt goed. We zijn nu bezig met de garage en daar zijn we met z'n allen mee bezig. Dat is ook hartstikke leuk. Ja. Ja. Maar je moet het dus echt plannen om dit soort momenten te creëren als het ware. Ja. Iets heel anders. Vorige uitzending zat hier Ger Jansen. Ja. En ik heb begrepen dat jullie elkaar kennen. Ja. En Ger die heeft de zogenaamde doorgeefvraag voor jou bedacht. En ik stel voor dat we er even naar gaan kijken. En ik ben benieuwd wat het antwoord straks op die vraag is. Laten we eens kijken. Hallo Patrick. Ja, er is mij gevraagd geworden om jou een vraag te stellen. En ik weet, je bent een gepassioneerd politicus. Deelwijs ken ik je wel een beetje. Je bent waarschijnlijk ook zo'n persoon die absoluut ook een hobby heeft in de politiek. Maar zijn er ook dingen waar jij je volledig bij kunt ontspannen die anders zijn als de politiek? Dat benieuwt me eigenlijk, dat zou ik jou willen vragen. Ja, absoluut.
waar ik echt helemaal bij kan ontspannen. En dat is, als het even mee zit, komt dat ieder weekend voor. Dat is gewoon eten maken. Het is ook steeds beter om mij te zien. Ik wou die opmerking zeker niet maken. Maar... Ja, maar het scheelt dat ik nou niet meer naar die dorpsraadvergaderingen fiets. Hè, want ja, Maastricht is toch 98 kilometer, dat is te lang fietsen. Nee, wat ik heerlijk vind om te doen, dat is koken. En niet dat dat nou haute cuisine is of zo. Dat is vaak hele degelijke, basale kost. Maar ik vind het gewoon lekker om met groente, fruit, met vlees bezig te zijn. Voordat ik begin met eten, eerst een fles wijn opentrekken, mooie muziek opzetten. Ja, dan komt die ontspanning vanzelf. Ja, dat vind ik heerlijk. En vaak is het dan ook Lynn die meehelpt, mijn jongste dochter. Ja. En dat zijn heerlijke momenten om gewoon het eten bereiden vind ik een heerlijk moment om dat te doen. En bijzonder daarbij is ook, je maakt het niet voor jezelf, je maakt het voor je familie. En dat vind ik gewoon ook heerlijk. Ja. Heb je nog andere hobby's? Ja, tuinieren, dat doe ik graag. Komt er ook niet zo heel veel tijd van. En auto's, maar ook daar komt niet veel tijd voor. Ja, want auto's, wat is daarmee? Dat vind ik heerlijk. Dat vind ik kicken. Maar wat voor auto's? Nieuwe auto's? Nou, weet je, dat mengt zo'n beetje. Ik vind oldtimers ontzettend leuk. Ik heb jarenlang een oldtimer gehad. Zingen, doe je dat ook nog steeds? Ja, maar dan in de badkamer, niet bij het Venray's Mannenkoor. Want de donderdagavond, de repetities door de week is altijd vergaderen. Dus dat komt er niet meer van. Maar ik heb ook zoiets van, kiezen voor een lidmaatschap van een koor, dat is wel haast een levensbeschouwelijke keuze. Een van de dingen toen ik in Venray kwam wonen, een jaar of 20 geleden, dat was van, ik wil gewoon weer actief gaan zingen. Want dat heb ik in mijn jeugd ook altijd gedaan, in een schoolkoor. En toen kwam ik bij het Venray's Mannenkoor uit en wat dat betreft heb ik me wel echt voorgenomen om dat heel lang te kunnen blijven doen. En nu heb ik een levensfase waarin ik er geen tijd voor heb, maar er komt heus wel weer een levensfase waarin ik er meer tijd voor heb om ook de repetities te bezoeken. Nou, zijn die mannen in ieder geval ook weer gerustgesteld. Nou, ik weet niet of ze nog gerustgesteld zijn, maar ja. Nou, mag ik jou in ieder geval heel hartelijk bedanken voor dit gesprek en voor een inkijkje in het leven van Patrick van den Broek. Dank je wel. Graag gedaan. Ja, dames en heren, dankjewel voor het kijken naar Onder Vier Ogen. En de volgende keer is hier te gast Mieke van Uden en ik hoop dat u dan weer kijkt. Tot ziens.